Hallo kijkers van Ultraimage 93 en welkom bij een nieuwe aflevering van GTA San Andreas. Ja. Allereerst moet ik jullie verontschuldigen dat maandag, dinsdag en hoe kom ik opeens aan een katana? Maandag, dinsdag en woensdag geen GTA San Andreas waren. Dat komt medeplichtig omdat ik ziek was, maar ook omdat ik terwijl ik ziek was ook nog naar school moest en heel wat toetsen had. Maar ja, gelukkig ben ik nu weer terug. Dus op maandag, dinsdag en woensdag had ik niet even mijn opnames in orde. Gelukkig had ik elke keer wel wat om up te loaden. En ja. Over dat ziek zijn, ik voel me een heel stuk beter. Dus ja, ik zal nog wel af en toe een beetje hoesten, maar, maar verder, geen probleem. Ik ben goed uitgeziekt, dus. Dus de aflevering wordt ook weer vanaf nu weer een kwartier. Maar ja, laten we eens beginnen met het groene dollartekentje. Ik heb trouwens een katana. Hoe kom ik daar nou weer aan? Ah ja, ah ja. Mijn guns zijn ook helemaal goed. Nou, daar gaan we. Dam en blast. Misschien wel, zit Hey, speak up. We can't hear you back here. I appreciate your input, but please. Fuck off! What'd he say? He said fuck off. Come on, let's get out of here. Hey, what are you still doing here? I live here. Oh, okay, you can stay. Great. Hey, where's the coffee and donuts? Okay, look. I'm gonna go shut off the city's power source. We'll look after these fools for me. Okay. Now, the important thing to remember with a plan like this is that nothing can go wrong. Niks verkeerd kan gaan. Nou, dat kan genoeg verkeerd gaan hoor. Hoe is ie? Dat kan meer dan genoeg weer verkeerd gaan. Ik weet niet of jij ooit een bank hebt overvallen. Ziet jij wel een paar keer en dat ging behoorlijk mis. Oh, wacht even. Is dat een toerisme? Is dit een Turismo? Nee, Super GT. Ik dacht dat dit een Turismo was, man. Zo. Ja, meneer, u kunt ook echt niet rijden. Zit jij? Dat is een muur. Ik begrijp dat jij die meneer wou laten zien wat niet moest en wat wel moet, maar nu even niet. Deze auto glijdt tegen alle kanten op. En links. Ja, dat zei ik dus. Deze auto glijdt alle kanten uit. Wat gaan we doen? Oh, we gaan blijkbaar iets bij het vliegveld doen hier. Oh, daar binnen. Get in the plane on the end of the runway. Dat ding. Dan is de vliegtuig in bij mijn verlaten vliegveld nog luxer. Het is, ja, bijna junk air. Ik dacht al. Fly the aircraft to the jump point over the dam. Oké. Hele tijd geleden dat ik gevlogen heb, dus ik ga het gewoon proberen. Aangezien dat groene driehoekje moeten we hoger. Oeh, boven de wolken. Nog hoger. We gaan gewoon hoger. We gaan gewoon de wolk in. Ho! Ja!
Goeiedag. Dat zo hoog komt met vliegtuig niet. When you reach the Corona Pass, return to jump from the plane. Oh, ik heb wel moeite met dit ding omhoog krijgen, zover man. Dit ding komt nooit zo hoog. Nog hoger. Oké. Okay. Dit ding valt bijna uit de lucht, man. Dit ding valt echt bijna uit de lucht. En ik zie alleen maar wit. Oh, hier. Go! Daar zit jij. Oh, daar gaat het vliegtuig, hoor. Die laadklep is er nog open ook. Waarom gaat het vliegtuig anders erboven? Vliegtuig. Je moet naar boven toe. Nou, ik doe mijn pasje weer uit. Gaan we daar landen. Oh, dat kan ik wel. Denk ik. Oh, dit gaat echt zo langzaam, hè. Schiet eens even op. Ik ga geen 15 minuten hier naar kijken. Zijn die 15 minuten wel zo om, maar... Nee, niet op deze manier. Zo. En... We zijn erbij. Ja. Daar is... Oeh, daar wil ik wel eens van afspringen. Die hoge toren daar. Dan gaan we een rondje draaien. Wee. Sietje komt nu naar beneden met z'n allen. Ho, wacht even. Ho, wow. Nee. Hey, yo, dat klinkt heel mooi. Niet ho, ho. Of ho, wow. Of. Wat zei ik? Nou, prachtig land. Make your way to the end of the dam kwai. Oeh. Een meneer met een snor. Avoid getting spotted by the guards patrolling in the area. There's a knife stays near one of the containers which you might find useful. Nou, ik heb ook mijn andere spullen. Maar, ik heb ook een katana, dus... Oh, dit is echt een half uur lopen, man. Zie jij mij of zie jij mij niet? Dat is de vraag. Verstoppertje. Het je. Zie jij mij? Nee, ik zie je niet. Hij is echt blind, man. Ik zie hem vallen van zo'n afstand. En hij ziet me niet van zo'n klein stukje. Oké. Okay. Get past the guards and find the entrance to the generator room. Als hij zich omdraait, zal ik dat zeker doen. Oké. Okay. Draai jij je nu ook nog om? Fantastisch. Hoe weet de politie dat trouwens wel? Hoe kan jij mij gezien hebben terwijl ik iedereen dood heb? Magic. De politie gebruikt tegenwoordig magie. Echt zo. Oh, ik denk dat ik daar zit.
This is all about stealth. If you get spotted or make too much noise, the whole building will be alert. When close to a generator, press return to plant the charges. You need one of each generator. Ik heb ze toch nog niet eens. Wij laten me spot. Ik moet terug naar de schaduw. Waar is dat ding? Waar is die persoon? Oké. Sluipen. Zo stil mogelijk. Oké, daar ligt wel een dode, maar ja. Dat ziet hij niet. Oké. Kom op. Draai je om. Zo. Voor het geval dat er meer zijn, dan ga ik nog meer een beetje stil. Maar ik pak mijn gun wel. Ja, zie je, daar is nog een. Als hij hem ziet, hè. Voor die waarschijnlijk niet gaat doen. Omdat ze nog niet zo intelligent zijn, die mannetjes die hier werken. Oké. Hij weet dat ik er ben. Oké. Plus return to plant explosive. Oké. Wedden. Net als hij deze dode ziet liggen. Hij gewoon door gaat lopen en gaat omdraaien. Hier, kijk. Hij ziet die dode liggen. Ga je nog wat doen? Meneer, er ligt daar een dode op de grond. Oh, nou nee. Helemaal niks aan de hand, hè? Hij is hier net voor gestopt. Kom op, man. Oké, één heeft me gespot. Omdat ik CJ die andere meneer wou steken, die al dood was. CJ, goed gedaan hoor. Een meneer steken die al dood is, hoef je niet meer te steken, ja? CJ? Want die is al dood. Die leeft dus niet meer. Die is er niet meer. En die zal waarschijnlijk ook niks meer voelen. CJ, als jij een mes in hem stopt. Zal ik hem neerzoeken? Of wat plaats CJ trouwens daar? Ik weet niet. Iets. Misschien wel zijn boterhamzakjes. Ik wil jou nog neerzoeken. Tjoeke, boom. Oh. Hij gaat dood aan zijn eigen kun. Zo, wat wil jij doen? Ik ben wel gespot door de politie. Hoe heb jij mij vanaf binnen hier gezien? Ach nou ja, iemand heeft waarschijnlijk het alarm aangezet. Nou, het is niet helemaal stil geworden waarschijnlijk. Maar laten we maar smeren. All the generators have been rigged. Go to the exit. Shit, they must have took a wrong turn someplace. What the fuck? Oh shit, somebody done locked the hatch. Dan was er dus nog iemand. Ah, komt de politie tegenwoordig zo snel? Ja.
Geef maar over, CJ. Hallo, hé. CJ? Wie heeft jou geleerd om zo te springen? Respect voor dit alleen, misschien. Nou, ik geef CJ inderdaad respect. Vanaf daar hier in het water, nou. We hebben wel politie, dus... Maar kijk eens, ondertussen, dat ik met deze boot geweldig naar Las Venturas ga varen. Om op te slaan. Ga ik tegen jullie zeggen, doe even een... Kom op. Kom op, man. Oké. Okay. Ik kom nog een keer, hè? Ja, goed zo. Het is een oude boot. Ik moet dit heel even doen, jongens. Ja, die golf. Oké. Okay. Jij gaat dood, gast, dat weet je. Oké, okay, moet ik een stukje terug. Nou, gaan allemaal kogels. Ja, kom op. Ja. Dier ergens. Oh, deze meneer is echt lastig te raken, man. Kom op. Eindelijk, hé. Die boot is een stukje sneller. En dat weet ik uit eigen intuïtie. Waar ben jij trouwens? Meneer? Verdwenen. Ja, het gaat allemaal over magie hier, hè. Iemand die mij niet kan spotten, spot mij en... Niemand is er meer, maar opeens gaat het dak dicht en deze boot verschijnt er opeens. Het is allemaal magie vandaag. En daar trouwens een vliegtuig. Ik denk dat ik dat vliegtuig ga pakken. En terug ga vliegen. Of ik pak de helikopter. Ik pak de helikopter. En ik ga terug vliegen naar... Las Venturas, maar niet voordat ik heb gezegd, kijk eens toe, even een duimpje omhoog. Nee, niet met dit lawaai. Kijk, CJ. Oh jongens, CJ wil niet echt kijken vandaag. Dan gaan we met deze mooie waterhelikopter op de achtergrond, ga ik zeggen. Doe even een duimpje omhoog, help je mee, helpt het kanaal mee. En abonneer als jullie nog niet zijn geabonneerd. En dan zeg ik, doei!